Het probleem waar wij tegenaan liepen was dat we wel standaard kasten konden kopen of standaard producten, maar we wilden eigenlijk iets van ons eigen hebben. En daar heeft Batenburg in 2007 uiteindelijk voor gezorgd. Wij richten ons op de componenten. Wij verkopen thermal management, wireless communicatie, embedded PC's en displays. En dat bij elkaar kunnen wij indesignen in een volledig product. Batenburg maakt voor ons de rekbuizingen. Samen ontwerpen we die, dus dat is een gezamenlijk spel. En we proberen samen te kijken wat past het beste bij de CISO en wat past het beste bij onze klanten. We hebben er voor dit product voor gekozen om het front uit aluminium te maken. Dat hebben we nu ook in deze bronzige kleur hebben we dat laten analyseren. En de behuizing aan zich, dat is van een staalsoort. En aan de voorkant hebben we een frametje van kunststof laten spuitgieten. Wij stanzen het uit, wij kanten het product en we laten de fronten laseren. En na de hand wordt het door onze collega's helemaal geassembleerd. Wij zitten gewoon gezellig samen praten over de ontwikkeling van een product. En dat gaat heel amicaal, dat gaat op een hele leuke manier met de juiste personen die verstand hebben van het assemblagewerk, maar ook van het ontwerpwerk, die ideeën aan kunnen brengen. We werken heel graag met de CISO samen en we hopen eigenlijk deze hele verdieping uit te breiden als één grote engineeringsruimte, waardoor we duizenden de CISO-behuizing kunnen gaan assembleren.